Frieske landskip. Je mag vast wel eens een tochtje maken op een fiets of met de auto terug Friesland. Dan is je hem grif opvallen dat dus provincie er net overal hetzelfde uitzicht. Op het ene plak just graaiden of marren, maar in een andere hoeken van Friesland daar haast bosken. Nou kunnen wij Friesland wel verdelen in 6 verschillende landschappen. Dat binnen de Wouden, Gasterland, het Wetterland, de Graaidhoeken, het Waad en de Eilanden en de Bouwhoeken. De Bouwhoeken vinden wij in het noorden van Friesland. Dat is de bopperste helte op een kaart. De streep boppelands is de Zeediek. Links leidt Haas, daarnaast Frensjer, dan Ljouwert en dan skieën omheeg Dokkum. Wat just nou al hier in die Bouwhoeken? Nou, dat binnen dwarpen die het vaak op hechten lezen. Terpen nemen we die hechten. Dan staat er meestentijds ook een tjerke maar een toer. Die tworren, die lik je op elkaar. Sommige ha spitse tworren, maar de meeste die zeggen er sa uit. Een zeeldaktoer. Verder zucht op een klaai, want de Bouwhoeken bestaat voor al uit klaaigroen, een protte grutte pleetsen. Op het land binnen vaak boeren aan het werk. In de vierte kist soms de Zeediek zien. Maar die had er net altijd een west. Hoe binnen die terpen er nou eens komen? Doet de Zeediek er nog net wie, koe de zee samen Friesland inrennen. Dat barre 2 keer op een dag als het vloeit waard. De meesken die je doe wennen, maken doe een bult, zodat ze net wierd waren. Die bult maken ze heel tijd heger, om bij hudde wien het wetter ek heger kwam. Zo ontstie een hechte die wij terp nemen. Gewoon terpen binnen wel 10 meter heeg. De terpen waren ek heel tijd grutter, zodat men er huizen opbouwen kon. Zo ontstienen de eerste dwarpkes. Midden in het dorp kwam de tjerke. Die zeeldaktoren die komen aan haar namen om te dak wel wat op een zeel, een zadel lieket. Enkele van die tjerken binnen wel meer als zo'n 100 jaar oud. De terpen zelfs binnen dus nog ouder. Gewoon terpen groeiden aan elkaar vast en zo ontstie een nog groter dorp. Oh ja, terp betekent dorp. De meesken op het terpen leven doe onder oren van wat ze op het loon verbouwden. Doet de zeedieken bouwd waren, komen eens overal wenjen, net perfect meer op terpen. Zo begonnen de meesken pleetsen te bouwen. De squorre wie eens het wichtigste pad van een pleets. Het gedeelte werd de boer zelfs wennen, kwam voor in de pleets. Zo'n pleets nemen we een stelp. Later bouwden ze het wenhoes los van de squorre. Er kwam wel een leeg tussenstuk bij, zodat de naam van deze pleets worden is kop, hals, romp. Maar straks maar eens bedenken waarom krijg deze naam kop, hals, romp kiezen is. Wat docht de boer al hier op het loon? Nou, in de maaitijd maakt er het loon kleer. De vruchten matten erin. Dat kunnen jerpels wezen. In het verliezen die de boer dat gewoon met de hand. Nou, had er machines voor. Ek worden er een soort suikerbieten verbouwd.
Daarnaast viest een protte soort noot, graan, op een klaai. Weet, tarwe, jouwer, haver en koorn, gerst. Orenproducten binnen kwalsiert, koolzaad en flaaks, vlas. In de zomer moeten de vruchten groeien. Kwalsiert bloeit prachtig geel. Dan, als het gewaaks riep is, dat is in het begin van de jest, dan met alles van het loon. Nou, doch dat machines, en dat valt net altijd in ta. In de jest ruimt het nogal een soort, zodat de zwiere machines in het loon voortzakje. Een strop voor de bouwboer, want het gewaaks verrot het za op het loon. De jerpel is het belangrijkste eten bij u in Halloan. Nou verbouwt de bouwboer net alleen de jerpels die dagelijks opeten worden. Hij verbouwt ook poorters. Dat binnen lietse jerpels die het oren hier de groen in matten. En daar komen dan weer de nieuwe jerpels van. Er binnen ook verschillende soorten jerpels. Dat binnen Borger, Binsje, Irenes en Rede Star. Er binnen meer, maar dit binnen de bekendste. We halen even praat over de zeediek. Nou, als die diek er net wie, dan stie een grut pad van Friesland onder wetter. De hege zeediek kiest al van Vierensjen en hij beschermt het dus tegen het wetter van de zee. Normaal komt het wetter van de zee net onder de diek ta. Maar als het stwarmet en het is heeg wetter, dan stiert het wetter ta de ronen van de diek. De diek wordt dan goed in de gaten houden, want als er brekken zoe, dan wie dat een ramp. De diek zorgt er dus voor dat het loon binnen de diek, het binnendieksloon, net onder wetter rent. Boeten de diek leidt het boetendieksloon. Dat rent zo nou en dan onder wetter. Als dat boetendieksloon haast niet meer onder het zeewetter verdwijnt, dan leidt men er een nieuwe zeediek omheen. En dan wordt Friesland eens weer een lietsbietje grutter. Maar dat bad net zo vaak meer. Want hield dit meer mensen vinden dat het boetendieksloon blauwen mat, zodat dat nou is. Daar liep je een hele protte vogels, om die der haar een eten vinden. Praat er dadelijk maar eens over in de klas wat beter is. Het loon grutter maatje, of salitten dat de vogels er eten kennen. Een pad van de bouwhoeken wordt het beeld neemt. Dat is eens een heel apart stuk van Friesland. Langlien wie er in Friesland de Middelzee. Die kwamen aan Boaltet en Snitsta. Stade gewoon had ze eerst het smelle stuk van de Middelzee dichtmaken. En toen moest het brede stuk nog. Er wie een protte volk nodig om die zee dik te maken. Er kwamen zelfs een heel soort mensen uit Zuid-Holland om daar te werken. Nadat het beeld droeg wie, bleun die Zuid-Hollanders hier. Ook de Friezen gingen naar het nieuwe gebied. Friezen en Hollanders praten net dezelfde taal. Dochs moesten ze elkaar verstaan en zo ontstiet er op het beeld een nieuwe taal, een zogenaamde Mingtaal, het beeld. Ik loop hier op het bodem van een oude Middelzee. Een vreemd idee dat op het plak dat ik nou wortels wierd, ongeveer 5 eeuwen geleden een vissersboot uit Belgium zijn anker valen liet, om achter Millie Gusterstruiken zijn fuken overboord te zetten,
of ze net nu te gooien in mijn bloed met schapenblommen, dat hering, bot en putenhalsvlommen. Een hele eigen taal, Jerry wel? Wat ik oors is in het beeld is de vorm van de pleetsen. Door viest er de kop-hals-rompleets, maar de kop stiert heeks op een romp, de squorre. Oren verschillen met de rest van de bouwhoeken binnen dat er in het beeld geen zeeldakt worden binnen. En er binnen ruchte dieken. Vierders binnen erom Sint-Anne, het haatplak van het beeld, grutte fruithaven. Want het is een vruchtbaar gebied. Dat kist aan het wapen van het beeldje. 3 skulpen waaruit ieren komen. De jedere braaien van de zee jouwt nou zijn vruchten. De bilke zaait aan nek, aren uit skelpen. Hé, dat weer een hele klim. Het landschap dat schudt er hier weer heel oors uit als op een klaai of in de bodem. Het is hier langs een vlak net. We zijn hier in de zuidwesthoeken van Friesland. Het is hier super wat heuvelachtig. Zo'n heuvel, dat nemen ze een gaast. En daarom heet dit pad van Friesland Gaasterloon. Het loon van de gaasten. Hoe die gaasten hier nou komen binnen, dat kun je mooi zien in het museum hier vlakbij in Oudemarp. Dan moeten we maar eens even zien. Geen mooi? Ja, Gaasterloon, het loon van de gaasten en de kliffen. Kliffen, dat binnen eens echt gaasten. Maar omdat de golven van de Zuiderzee, wat nou de Islamar is, er jet iets hele stikken van afslaan ha, binnen er steile hichtes komen en dat nemen ze dan een klif. Haast het Reeklif bij Waas, het Madderklif bij Oudemarp en het Meuzerklif. We komen er haast nog wel. Ja, Gaasterloon. Het loon van gaast en klif. Maar ook van de bosk en van prachtige fietspaadjes. Gaasterloon Sleet is ook de naam van de gemeente daar. Maar als wij het door Gaasterloon hebben, dan bedoelen we dit gebied. Sa, van Waans af langs de kust, haast onder Lemmerta. En boppen leidt de grens van Gaasterloon bij Dusse Marren. Bij de Fluurzen, de Marre en de Slettemermar. Nou, laten we eerst maar eens in Oudemarp zien. Die kliffen en die gaasten van Gaasterloon, die ben je komen in de ijstijd. Zo'n ijstijd, die mag je maar voorstellen als een heel lange winter. Het bloedt maar koud. Er komt geen maaitijd, er komt geen simmer, er komt geen jest. Het bloedt heel tijd maar winter. En dan net in je hier, maar wel 10.000 jaren. En er voelde heel tijd meer sneeuw. En die bulten sneeuw die waren heel tijd maar heger. Oorend lijst het onderste in die bult verroren in ijs. En toen stoten die grote ijslagen vanuit het noorden van Europa naar het zuiden toe. Hele land en ook Friesland dat trekken onder die grote schouwende ijslagen. En dat ging raar, want zo'n schouwende ijsberg die mag je maar voorstellen als een grote bulldozer. Die schoot de groen aan een kant en vorm uit. En zo kan je misschien wel bedenken dat er van die hichten komen en ik van die lichten. En dat er hele wallen van groen komen. Nou. En zo binnen nou die gaasten en kliffen hier in Gaasterloon elkaar. Door die grote schouwende ijsbergen uit de ijstijd. Zo binnen die marren in Gaasterloon terecht komen. Want die bulldozer van ijs maken vanzelfs ook hele diepe gaten.
Nou, en dat waren letter marren. En die kliffen, die had jij iets nog steiler west als nou. Ze binnen nou echt begroeid met gas. Maar toen koest heel mooi zien hoe zijn klif uit lagen opbouwd wie. En doet het al weer wat warmer waard en het ijs heel stevig smolt, doet bleut roer wat die ijstijd je bracht hier. Dat waren de Zoonheuvels, de kliffen, de marren en ik al gerne lietse en grote zwerfstjen, liekers disse. Wat in dat museum ook mooi schenk is hoe het landschap troch de jaren heen verloren is. Sjoch, dit is een borkerij, zat er eens nog maar enkele binnen. Honderd ilin is het wel dat het landschap in Gastelaan er zo uitziet. Zo is het nou. Het is voor de boeren wel beter worden. Maar een hele soort natuurliefhebbers houden eens meer van het eerste plaatsje. Want ze binnen bang dat maar dat moderne boerenbedrijf de natuur erop achteruit gaat. De mensen in Gastelaan liep je van een grutpad van dat boerenbedrijf. Er is ook nog wel wat industrie, maar wat ook belangrijk is, dat is de recreatie. Waar gaan de toeristen nou alle heen hier in Gastelaan? Nou, ze kunnen bij een Bolk, er is een grote jachthaven. En dan kan je mooi zielen en surfen op een Slettemermar. En ze kunnen ik naar Oude Marm te gaan. Hier is een groot recreatiegebied. Dan kan je mooi zwemmen, surfen. En aan de hele IJsselmarkust hier kan je prachtig visje. Nou, en als het nou raarwaar is, dan is de bosje vlakbij. En daar is het altijd mooi nou. Bij het jest, of in de winter, of in de maaitijd. Maar als die bosken te vol worden, en eens geldt dat voor heel Gastelaan, als het er te vol wordt, dan is dat vanzelfs net zo aardig. Want dan wordt de rest in de natuur verpest. Er had een tijd west dat de mensen in Gastelaan eren wienen. Er waard het iets visken op een Zuiderzee. Maar doet de afsluiting er kwam en de Zuiderzee IJsselmarwaard, nou, doe wie het voorbij met die viskerij. De mensen moesten doen op een orenwijze de kost verdienen. En dat voelde net altijd ta. De bosken van Gastelaan, vooral het Riesterbosk, leveren nog wel eens wat op. De bast van de Eek, die gebruikt worden voor de leerfabrieken in Brabant, voor de leerlooierijen. En er werd ook wel hout kapt voor de ovens van de bakkers. Dat werkje in de bosken van Gastelaan, dat neemt ze Eekeboskje. Dat weer zwierwerk. En de jongens en famkes moesten nek al je maai helpen om geld te verdienen. En er weer nog wat. Kees Ruijs, je bent hier opzichter in het Riesterbosk, hè? Dan staan we hier bij zijn snippennet. Waar is dat eens voor? Nou, zo'n snippennet is een staand net waar je dus houtsnippen mee kunt vangen. Dat zijn houtsnippers en die vogeltjes met die gestreepte borsten. Die dan in de trek in het najaar dus hier vooral het Rijsterbos aandoen. En die werden dan vroeger gevangen, massaal. Er waren, in Gasteland zelf waren er ongeveer een 50 van deze netten. Die stonden dan overal in uitgekapte stukken bos. En die houtsnippen die zochten juist die open plekken. En daar maakte de mens dan gretig gebruik van om deze dieren te vangen en de nek om te draaien als bijverdiensten. Dat was ook hard nodig in die tijd, want het was een hele arme tijd. En eten ze die dan op? Of zo? Die werden niet door hunzelf opgegeten, want dat was eigenlijk een te luxe artikel. Die werden verkocht en dat bracht goed geld op in die tijd.
Dat wordt dan verschrikkelijk breed wat die meesten met die vogels doen. Ja, dat zo denken wij er nu over breed. Hè. Het nek omdraaien van de vogel is natuurlijk, dat lijkt heel erg raar. Vroeger werd daar niet aan gedacht. Het was gewoon van brood op de plank, je moest je maag vol krijgen. Dat was een heel andere zaak dan tegenwoordig. Die luxe konden we toen niet permitteren. Nu kunnen we zeggen, nou, het was een beetje raar op die manier met die vogels om te gaan. Ja. Nou stiet het net je nog, hè? Ja. Wat is het nou dan voor? Ja, nou, nu vangen we nog steeds. Alleen, nu worden de vogels niet de nek omgedraaid, maar ze krijgen een ringetje om hun poot. Hè? En dan worden ze weer netjes losgelaten. En dan kunnen we het nagaan van waar die vogels heen gaan, wat ze eten, waar ze gestorven zijn. Dus op zodoende krijgen we toch een heleboel gegevens, informatie, waar die vogels zijn, hoe ze leven en waar ze heen gaan. Oh, dus dat die vogels ergens in Oorland Del komen of zo en ze vinden die vogels, dan sturen ze die ringjes hem op? Ja, die worden allemaal weer teruggestuurd. Tenminste, dat hopen we dan. En in de meeste van die gevallen komen ze ook wel weer terug. En dan kunnen we dat allemaal keurig bijhouden waar ze zijn geweest. Kijk, ik zal hoe zo'n ding nou precies werkt, het zijn snippen, hè? Ja, ik zal het eens even laten zien, want het is een heel groot net om dat eventjes te laten zien. We zullen het laten kijken. Kees dit Riesterbosk, dat je nou samen kom of had de meesten op makken? Of? Dat hebben de mensen gemaakt en dat bos is helemaal aangeplant. Alle bomen, de oude bomen zijn allemaal geplant. Het is allemaal netjes erin gezet. Het is een heel oud bos, 250 jaar oud. Het is niet zomaar niks. Als je die bomen dan ook ziet, vooral bij de ingang, hè, hele grote, dikke bomen. Ja. Daar zeg je echt u tegen. Ja. Dat zijn grote jongens. Wie betocht dat nou om hier nou een bos te maken? Nou, de mensen die hier waren van adel. Dat waren dus de rijkere mensen. Die konden dat veroorloven om dus een bos aan te leggen. Hè, dus dat ze mensen aan het werk konden zetten om zo'n bos aan te maken. En dat was een stukje voor plezier, omdat ze daarin konden jagen, leven en wonen. En aan de andere kant was het een stuk opbrengst. Hè. Het hout werd verkocht voor de haarden, voor de kachels, voor het brood, zeg maar, om het brood te laten bakken. En de eikenbast die werd gebruikt, hè. Het loozuur werd eruit gehaald, de eiken werden geklopt. We hien het nieuws hoe die grutte en lietse zwerfstenen uit de ijstijd. Nou, in het Riesterbosk had ik een hunebed west. Kist het nou nog zien om een paar metsele stenen in de groen. De echte stenen, die binnen er niet meer. We zijn nu op een plek dat ik begonnen ben. Op een klif. Dit is het Rea Klif bij Waas. En er staat een grote tinkstien. Nou had de band van de squallen uit Waas er eens vragen wat die stien je doet. Waarom staan jou hier stien? Nou, zeg, dat zit zo. In 1345 woon graaf uit Holland, Willem van Henegouwen, Friesland innemen. Hij kwam bij een vloot over de Zuiderzee ontzetten. Maar daar waren ze hier in de vloot langkomsjoen en steen daar kleren met kneppels, heervarken en oorenscherpe dingen. Hier bij het klif is het doel op een vjochtje in. Als de wijze de slag net wonnen hier, dan is er nog grif Hollands praat. Staan jou hier dan nou al van 1344 al? Nee, in 1951 kwam ik pas boven de groen. In de tuin van Gerrit Roda, in de Tienje. Waarom gaan ze jou hier del zet? Nou, ik had zo wat dezelfde vorm als de kaart van Friesland. En dat vonden de mensen wel aardig. Zelfs ik dreef net zo vol mij op. Maar doe ik hier een keer stier, voor het dag wel daar. Ze gaan ik een paar woorden op je boek schilderen, zorg ik. Ja, levendeer slaaf. Dat zal wel op een Friesen slaan. En net op Willem, denk ik. Elke jaar wordt die slag bij Waas nog betocht. De sprekers die er dan komen, die hebben het vaak over de vrijheid van Friesland. En dat wij erom denken moeten dat de Friesen haar een eigen taal praten blijven. Nou,
Als je me dus in Gasterland binnen, ga er maar eens heen. En vergeet ook die oren dingen net, die wij in dit programma besjongen.